Hier zijn we aangekomen in het theater. Zoals je ziet is het theater bijna verdwenen in de rots. Het is heel groot geweest. Helemaal rondom. Ik vind dit van een ontroerende schoonheid. Juist omdat je ziet hoe de natuur langzaam en de tijd langzaam alles weer opeet. Ik heb hier dus zitten werken. Dagenlang. Waarom ligt dit theater in deze waanzinnige onherbergzame streek? Dit is de oude karavaansroute vanuit Sinaï geweest. En misschien nog wel de grote karavaansroute vanuit China. Hier zijn honderden, duizenden kamelen langsgekomen. En hier werden dus theaterstukken opgevoerd.